vandaag speel ik verstoppertje met mijn vriendin Alex in huis in Minecraft. Alleen ben ik mega groot en zijn mijn vrienden mega klein. En zij moeten zich gaan verstoppen in Alex's slaapkamer terwijl Alex op vakantie is. En ik moet ze gaan zoeken en killen. Oh ja, momenteel is het duimpje omhoog ook verstopt. En als jij hem hebt gevonden, moet jij op het duimpje omhoog drukken met je linkerhand. Dit lukt bijna niemand. Oké, daar staan we dan in de slaapkamer van Alex. Want ze hebben zoals jullie weten ingebroken in Alex's huis terwijl hij op vakantie is. En wij gaan hier een verstoppertje doen. Ik ben de zoeker en jullie moeten hier verstoppen. Alleen zoals je misschien wel ziet zijn jullie echt enorm klein en ben ik mega groot. Want dat is zeker waar, Dennis. Oké, jullie hebben zometeen 5 minuten de tijd om je te gaan verstoppen in Alex's slaapkamer. En na die 5 minuten ga ik jullie zoeken. Snappen jullie allemaal de regels? Ja! Oké, zijn jullie klaar om te beginnen? Ja! Oké, 3, 2, 1! Oké, 3, 4. Oké dan, ik heb denk ik mijn verstopplaats gevonden. En dat is hier zo bovenop dit gordijn zo. Oh, ik zie daar volgens mij Dries in dat huis. Hoi Dries, ga je daar hallo, verstoppen? Hallo, ja, ik ga je verstoppen, ja. Oh, ik denk dat je echt een enorm goede plek hebt. Waar zit iedereen verder rest? Hallo, waar zitten jullie? Oh, volgens mij zie ik daar iemand zitten. Is dat Joy daar? Hoi Joy. Hoi Lotte. Hoi. Wow, jij hebt echt een super vette verstopplek in het schilderij van Alex. Ja, zeker. Oh, ik denk dat jij nog wel heel erg laat gevonden gaat worden. En waar is Kai? Kai, waar zit jij? Tussen de kledingkast. De kledingkast? Oké, ik ga er snel in om te kijken waar je zit. Oh, volgens mij zie ik hem. Oh nee, dit is Dave hier zo. En oh, ik zie jou hier zo staan. Oké, jullie hebben ook echt super goede verstopplekken. En Lucky, waar ben jij? Nou, ik zit in de televisie, Lotte. Televisie? Hoezo? Wow, wat? Je hebt een enorm goede verstopplek. Ook hetzelfde beetje wat Joy daar al heeft. Oké. 297! 298! 299! 300! Wie niet weg is, is gezien. Ik kom! Kom dan, Dennis! Waar kunnen jullie gaan verstoppen in Alex's kamer? Geloof me, deze boog wil je zeker niet voelen. Er staat namelijk level 255 enchantments op. En Alex heeft best wel een coole kamer, al zeg ik het zelf, met een mooie kledingkast. En heeft hij nou zichzelf letterlijk op zijn beeldscherm staan? Hij heeft hier allemaal boeken, een lade met denk ik spellen en dat soort dingetjes. Wat is dit voor kast allemaal? Zijn het ook allemaal boeken en spellen? Oké, laat op zijn bed springen. Ik weet dat Alex daar echt niet van houdt. Wacht eens even, ik zag een sneeuwbal. Hallo, wie gooit er een sneeuwbal op mij? Laat jezelf dan horen als je zo cool doet. Een sneeuwbal? Wie gooit er een sneeuwbal op jou, Dennis? Ik weet het niet. Ik zie een sneeuwbal voorbij vliegen vanaf boven. Boven? Heel raar, Dennis. Ja, en dan midden in de zomer. Het sneeuwt niet eens buiten. Hoe kom je eraan? Oké, eens even kijken. Ik zie daar boven een huisje. Heeft Alex een Minecraft miniatuurhuisje in zijn slaapkamer? En een kikker en hooibal en dat soort dingen? Wow. Oké, maar waar zitten jullie verstopt? En ik denk trouwens dat Alex misschien wel heel erg boos gaat worden dat we hebben ingebroken in zijn slaapkamer terwijl Alex op vakantie is. Dus Alex, als je dit ziet, sorry voor het inbreken. Ik kan het uitleggen. Je had gewoon nooit de sleutel onder je mat moeten laten liggen, oké? Maar waar zitten jullie? Ik moet dus Dave zoeken, ik moet Joy zoeken, Lotte, Dries, Kai en Luke. Oké, zit er iemand op de gordijnen? Zit daar nee, maar Dennis, volgens mij zit er niemand op de gordijnen. Waar zouden jullie je kunnen verstoppen? Misschien hier in dit kastje, in dit nachtkastje. Hallo, ik weet dat hier iemand achter zit. Laat jezelf maar zien hoor. Wat de hele tijd sneeuw uit de... Wacht eens even, ik zag waar dat vandaan kwam. Van deze kast. Daar iemand. Nee, daar zit ook niemand. Oh, Dennis! De kwam? Sneeuw uit de kledingkast. Zit iemand in de kledingkast? Hallo? Ik zie daar niemand. Ik zie daar... Zit er iemand in de schoenen toevallig? Ik zie daar niemand in. Zie ik daar iemand in? Nee, ik zie niemand in de rode schoenen zitten. Oké, daar zit niemand in. Iemand achter de blauwe schoenen van Alex? Nee, ook niet. Oké, zit iemand hier boven bij de... Wacht eens eventjes. Kai, ik zie je daar boven. Kom hier, Kai! Oké, ik moet op deze kast springen, anders kom ik er net niet bij. Ik ben namelijk echt mega groot vergeleken met de slaapkamer. Oké, Kai, ik zie je daar wel boven. Kom hier! Kai, deze kant op, deze kant op. Waar rij je heen? Nee. Kom op. Het is echt heel erg moeilijk om te raken van de bier. Hij springt op de kleding. Kai, kom hier! Kom naar beneden! Ik weet dat je daar zit! Geef je over, Kai. Geef je over. Je bent gevonden. Daar ga je, Kai. Oh, nee, dit scheelt echt niks. Oh, je zit echt mega... Oké, hij valt helemaal naar beneden. Kai, kom hier! Ik heb je! Jij bent degene die al die sneeuwballen gooide, dus. Kai, dat betekent dat we er één hebben gevonden, Kai. Dus jij bent van
vanaf nu af. Jij mag niet meer meedoen met Verstoppertje. Oké, maar... Waar zit jij, Dries? Laat jezelf eens horen dan. Ja, ik zit gewoon hier. Gewoon hier. Okay. Zo heet mijn plek. Gewoon hier. Ja, hij zit daar. Oké, wat is gewoon hier? Is dat onder mijn bed toevallig? Oké, weet je wat een andere vraag? Wat zie jij momenteel? Ik zie Lotte. Je ziet Lotte? Lotte? Zie je blauw momenteel? Zie je blauw? Overal blauw. Oh ja, want de hele kamer van Alex is blauw. Dat was ja, Dennis. Vergeten. Dat is niet zo slim. Nee, laat jezelf eens horen. Toet er eens of iets. Toet. Weet je hier ergens is? Lukt hier wel ergens zijn? Waar? Lotte, geef eens een hint. Waar zit jij? Oké. Ik ben op een plek waardoor de zon niet kan schijnen. Maar de zon schijnt vol naar binnen, Lotte. Ben je buiten de kamer? Nee. Dat mag namelijk niet. Dennis, denk eens goed na. Alex heeft ook gewoon een schilderij van zichzelf hier in huis. Ik kan jullie echt niet vinden. Ja, ergens waar de zon niet schijnt. Nee, waardoor de zon niet kan schijnen. Waardoor de zon niet kan schijnen. De zon kan nooit door een deur schijnen. Zit je op de deur? Nope. Oké. Ja, waar kunnen jullie allemaal zijn? Het kan toch niet zo moeilijk zijn? Blijkbaar wel, want je hebt ons nog steeds niet gevonden, Dennis. Nee, dit meen je niet. Wat? Dit is echt de beste verstopplek ooit! Wat? Joy, hoe voelt het nou om armen aan te hebben en dat soort dingetjes? Ja, heel goed. Joy, jij zit in het schilderij. Oh. Je zit in het schilderij! Joy, kom hier! Oh nee, ze is achter het bed gevallen. Joy, kom hier! Oh nee, je rent daar weg. Ik zie je daar wel rennen. Joy, komt tevoorschijn! Waar ben je nu? Oh, je zit onder het bed. Kom op! Oh, jij gooit ook al sneeuwballen. Kom hier, Joy, kom hier! Oh nee. Ik wist wel dat iemand daar in het schilderij zat. Oh, kom op, ik mis alles. Kom op, Dennis. Dit kan je. Je bent zo mini vergeleken met mij. Oh. Raak me dan. Oh, ik kan je niet raken omdat je zo mini bent. Weet je hoe moeilijk dat is? En je loopt allemaal rondjes. Ik heb je. Oké, dat dacht ik, Dory. Dat dacht ik. Jij bent nu ook al. Dat betekent dat Joy ook is uitgeschakeld. En Lotte. Lotte zit ergens waar de zon dus niet schijnt. Waardoor de zon niet kan schijnen. Wat moet ik met al die sneeuwballen? Waar zit ik dan? Wacht eens even. Zit jij in dat huisje daar zo? Misschien, Dennis? Dries, jij zit in dat huisje! Nee, zeker niet. Dries, jij zit in dat huisje! Wat doe je daar? Niks, wat bedoel je? Ik ben niks aan het doen. Maar je hebt allemaal glas daar. Hoe moet ik je ooit gaan raken? Ja, ik ga gewoon weg, hoor. Zit je nou op een helemaal niet, helemaal niet. Oh, nu kan je niks meer! Dries, stond hier voor! Kom hier! Kom hier, je kan niet voor altijd blijven schuilen en dat soort dingetjes! Ik kan zeker voor altijd blijven schuilen. Hoezo ontwijk je alles? Hoezo ben je hier zo goed in? Kijk even hoe jij schiet. Hoe bedoel je? Ik recht letterlijk recht op je! Oh, je ontwijkt alles op de laatste seconde. Kom hier, Dries! Kom een plan naar beneden dan! Ja, als je zover lef hebt. Is goed. Oké, kom dan! Deze kant op! Ga eentje naar beneden! Oké, dit zal je leren, Dries. Hoezo ontwijk je alles? Ze is weer zo goed in Minecraft! Oh nee. Die was recht op je! Kom hier, Dries. Oké, daar. En daar! Je ontwijkt alles op de laatste seconde! Oh, Dries, weet je wat? Ik laat je gewoon in leven! Of toch niet, Dries? Oké, Dries is ook uitgeschakeld. Dus Joy is uitgeschakeld. Kai is uitgeschakeld. En dat betekent dat Dries nu ook is uitgeschakeld. Alleen ik heb net nog iemand gezien hier of zo. En ik weet niet of jullie het ook zagen, maar ik zag het in ieder geval wel zo. Luc, wat vind je van het weertje? Ik zag je daar aan het schilderij. Kom hier, Luc! Luc, hier komen. Laat me rust. Luc, ik zag je wel schuilen. Wat heb jij dat vuurwerk de hele tijd? Kom hier, Luc! Hoezo mis ik alle pijlen? Ik schiet alle pijlen in de grond. Hoe kan dat? Oké, daarop. Oh, nee. Ik heb je! Oké, alleen Lotte nog en Dave nog. Waar zit je, Dave? Zit je hier in de kledingkast toevallig? Zie hier helemaal niemand in deze kast zitten? Nee. Oké, Dave zit... Oh, Dennis! Waar zit ik dan? Lotte, ik weet niet waar je zit. Ik zoek Dave. Ik zie Dave. Dave zit helemaal daarachter. Daar. Dave, kom hier! Kom naar beneden! Dave, dan kan ik je niet raken! Dat is vals spelen! Hij is dood! Heb ik hem geraakt, Dennis? Heb ik hem geraakt vanaf hier? Ja, hij is dood! Dat meen je niet? Heb ik hem letterlijk vanaf hier geraakt? Oké, dus dat betekent dat het alleen jou nog is, Lotte. Jij bent de laatste verstopper. Maar waarom waar? Oké, Lotte, geef me nog één in. Je zei dat de zon er niet doorheen kon schijnen. Ja, maar waar is dat? Dat is de vraag, Dennis. Zit je toevallig achter de gordijnen? Dennis, ben je echt zo schil? Zie je mij daadwerkelijk echt niet? Lotte, je zit op de gordijnen. Hoe heb ik jou niet gezien? Kom hier! Oh, nee. Kom op, Lotte, kom op! Hoe is het zo moeilijk om met een boog te schieten? Ik heb je!